Het wie wel even schrikken, justerjoen van Chinook Klein uit Ljout. Maar haar broer ken een leeftijdsgenootje, wie is aan het zwemmen om wat aan te kwalien. Om van te komen dat ze haar voeten iepen helje zo'n on glas, zochten ze de baim van de pot maar houden. Maar in plak van glaskerven toverde Chinook dit wapen boppen wetter. Nou, we waren de troep wat meer naar diepte aan het gooien. En toen dacht ik zo van, wat heb ik hier nou? En toen haalde ik het uit het water en had ik een pistool in mijn handen. En wat was je eerste reactie? Wat moet ik doen? Ja, En wat heb je toen gedaan? een meneer aangesproken en die had hem van ons afgepakt en samen in huis gelopen. Het is dat Chinook zijn verantwoordelijk handelen had, want het hier heel oorsaar in de kent. Zeker als je je bedenkt dat het wapen laden wie. Er ziet nog een kogel in. Dan is het inderdaad gevaarlijk en dan mag je er dus net maar ompielen in. Wat wij doen, we hadden het wapen meegenomen naar het politiebureau, daar leidt het. En een vuurwapendeskundige van u zal het wapen beoordelen om te zeggen van nou, wat is het voor soort wapen en waar is het mogelijk verbruikt. Het zal dreig worden om u te vinden waar het pistool verbruikt is, omdat het lange tijd in het wetterlijn had. De politie sluit net uit dat het wapen bij een misdrijf gebruikt is. Het wichtigste is dat net in je verwoenerrek is, omdat een 13-jarige geen enkel risico nam. Nou, ik kon het eerst niet geloven. Ik dacht, misschien is het wel een neppistool. Want ik had nog nooit het pistool vastgehouden of nog nooit echt gezien of zo. Maar ik besefte wel dat het een echt pistool was. Het wapen is veilig opburgen in een politiekloes en Chinook die zwemt voor eerst net meer in de potmargen.